queridos televidentes, hoy nos está haciendo una pregunta de concierto medida no toma lugar. Então, tem diferentes coisas que toma lugar, que está exigir para nós papel que é político não. Ou se você sabe mesmo não está interessado passar nada, que está passando rondou de bom, ora medida na hora de tomar, e ora está lá para sobar. Dengar recessão que está vindo, hope gente lo que está sem trabalho. Né grupo que não está bem jovem não. Então, se o político não está buscando solução não, hope para não por bem com forma não criativo. Nós vamos papel com a senhora Anja Temers, de PvdA. Ela vem com uma proposta que a PUB está publicar ayer no Telegraph. Então, nós vamos encontrar ele para explicar-nos. Tem que motivo porque eu também nos programa está no papiamento e na holandês. Para nós comunicar na Holanda, na holandês também. E se permitir-me conversar com a senhora Temers, que nos explica-nos que é o plano digital. Mevrouw Temers, bedankt dat u ons te woord wilt staan. Voor onze kijkers van NOS TV zouden we graag van u willen weten. U heeft in de Telegraaf heeft u een voorstel bekendgemaakt. Kunt u ons uw plan eigenlijk uitleggen? Nou ja, ik heb in eerste instantie de Telegraaf verteld van mijn eigen vrijwilligerswerk. Ik ga vrijdag zelf een week als vrijwilliger mee met een groep verstandelijk gehandicapten naar de Belgische Ardennen. Waar we met 4 begeleiders en 12 cliënten hopen een hele leuke week te hebben. En daarnaast heb ik gezegd dat ik inderdaad merk dat in deze tijd, waarin de crisis is, mensen op een andere manier gaan kijken naar werk en privé. En dat ik tegelijkertijd weet dat heel veel organisaties zitten te springen op vrijwilligers. En dat ik denk dat mensen misschien in deze tijd juist eens kunnen gaan kennismaken met vrijwilligerswerk. Omdat je daar gewoon zelf heel veel rijker van wordt. Misschien niet in geld, maar wel van binnen en wat het voor je betekent. En daarnaast kan je iets betekenen voor je omgeving. Dus dat kan heel klein in een buurthuis, bij de voetbalclub of zoals ik het doe, toch een beetje in de zorg. Er zijn natuurlijk heel veel plekken waar je kort of lang vrijwilligerswerk kan doen. Dat was eigenlijk mijn oproep. In de Telegraaf is het gelijk een heel stuk groter geworden, omdat zij ook de beide vakbonden daar gelijk bij ingeschakeld hebben. Die beide positief reageren. Nou ben ik niet de woordvoerder deeltijd-WW, dat is mijn collega Roos Vermeij. En ik heb begrepen dat er ook op dat gebied nog van alles aan de hand is, wat ook juridisch natuurlijk allemaal uitgezocht moet worden. Want ook in de gewone WW, zonder dat dat de crisis raakt, zeg maar, is er ruimte voor vrijwilligerswerk. Maar dat is natuurlijk allemaal wel ook weer aan regels gebonden. Maar ik denk dat vrijwilligerswerk voor een heleboel mensen een hele prima manier is om en ervaring op te doen. En er zelf heel veel aan te hebben. En iets anders is, en het is niet helemaal vrijwilligerswerk, denk ik, dat je ziet dat ondernemers ook in deze tijd behoefte hebben om oudere werknemers die minder gaan werken in te zetten. Om juist jonge mensen in te werken, te coachen, te begeleiden, hun kennis en kunde. Want als je 40 jaar in een vak hebt gewerkt, dan is het heel belangrijk dat die kennis en kunde behouden blijft. En dat veel ondernemers dat nu ook als een soort, vrijwilliger, mentor, coach, die mensen inzetten voor jongeren in hun bedrijven, dat is natuurlijk geweldig. Dus dat is ook weer een voorbeeld van. Daarom zeg ik, je kan het op heel veel verschillende manieren doen en iedereen moet daarin een manier kiezen die bij hem of haar past. Ja, en wij van NOS TV, misschien vinden ze dat wij te veel de PvdA mensen gevolgd hebben, maar zij waren de mensen die ons de kans hebben geboden om als politici om hun te volgen, om transparant te zijn. En wij volgen degene die ons die kans toegeven. Was het CDA, zouden we het CDA gedaan hebben. Was het PVV, zouden we dat ook hebben gedaan. Maar ik zie wel dat de mensen die in de field zijn, de doelgroepen, niet te denken in de structuren zoals politici denken. Die zeggen, dit is mijn pak aan. Bijvoorbeeld het artikel in Telegraaf had direct een positief antwoord van FNV en van de bonden. En CNV die zegt ook direct dat ook rekening moet gehouden worden dat deeltijd voor ook een andere punt gecreëerd is. Vandaag hebben we een publicatie van minister Donner die zegt van het wordt misbruikt. Maar belangrijk is op deze moment om creatief te zoeken naar een groot probleem dat nadert. En dat is dat jongeren met een diploma binnenkort geen werk hebben. En om hun te motiveren en in te schakelen, zou zo'n plan om de goede arbeiders die niet meer geschoold moeten worden, want ze zijn goed in hun vak, maar omdat er geen werk is, moeten ze naar huis om die te gebruiken. En ik zal toch wagen om u weer te vragen, want de vraag is, wat denkt u over het feit dat de deeltijd WW ingezet kan worden om deze jongeren te begeleiden en deze project, vooral in de buurt van Helmond en omstreken, is men bezig met... En de koekjescarousel, hoe heet dat? Ja, dat is fabriekencarousel. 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 Dus dat is een hele idee.
als het aanslaat, dat het een project is dat over het hele land gekopieerd kan worden. Ja, er is ondertussen ook wel een motie in de Kamer aangenomen onlangs om te kijken of dat inderdaad kan met oude werknemers in te zetten voor het scholen van die jongeren. Er zijn natuurlijk verschillende mogelijkheden. Als je kijkt naar de deeltijd-WW, laten we beginnen met dat iedereen natuurlijk het liefst gewoon betaald werk heeft. En als de crisis er niet zou zijn, dat mensen natuurlijk het liefst gewoon aan het werk blijven. Maar de afspraak binnen die deeltijd-WW is inderdaad blijvend proberen betaald werk te gaan doen en aan de scholing. En ik kan me voorstellen dat als je net van school bent en je vindt geen baan, dan zijn er nu jongeren die kiezen ervoor om langer op school te blijven. Je ziet bijvoorbeeld dat binnen de ROC's jongeren kiezen om een jaar langer op het ROC te blijven, om zo hun niveau te verbeteren. Maar ik kan me ook voorstellen dat je voor die jongeren inderdaad zoekt naar creatieve manieren om binnen bedrijven te leren, als daar oudere werknemers ook zijn die dat graag willen. Dat gebeurt al veel. De bouw is natuurlijk wel bekend en de techniek, daar gebeurt het echt heel veel. Dat je ziet dat de oudere werknemers als een soort een meester en een gezel, zoals je dat vroeger ook had in die echte handenarbeiden, zeg ik maar even. Dat gewoon heel bijzonder is, zowel voor de oudere werknemer die blij is om zijn kennis te kunnen overdragen. En je ziet dat jongeren daar gewoon echt betere vakmensen van worden. En er zijn gelukkig nog veel van dat soort projecten, zoals u ook waar u geweest bent in Helmond. Ja, en wij hebben gezien dat ook de ondernemers hebben gezegd in het gesprek met overheid en onderwijs, hebben ze gezegd, kijk, wij willen dat het groter aangepakt wordt, maar wij hebben 300.000 die wij zonder medewerking van niemand toch zullen starten. Kijk, dat zijn interessante geluiden, want dat zijn niet de traditionele geluiden van eerst moet de regering binnenspringen of eerst moet Jan of Piet. Nee, en ik denk ook zeker dat dit tijden zijn waarin iedereen probeert alle creativiteit die er is te gebruiken. En dan moet je in elk geval als overheid zorgen dat je niet belemmerend werkt. Ja, zodat je op zijn minst kijkt of iets echt de moeite waard is om ook maar te starten. Je ziet dat regionaal natuurlijk samen met de mobiliteitscentra echt goede initiatieven tot stand komen. En ik vind dat we dat als overheid allemaal moeten omarmen. Ik bedoel, alles is welkom. En volgens mij zijn heel veel mensen ook de mening toegedaan dat je toch moet proberen om, hoe moeilijk die crisis ook is, wel te kijken of je beter uit kunt komen. Ja. En ik denk dat dat een belangrijk gegeven is, dat ook de politieke wil er is om er beter uit te komen dan we erin gingen. Ja, en het zoeken naar een punt om doelgroepen te activeren. Je moet ook per regio kijken. Ik kom zelf uit Twente. Ik denk dat Twente weer heel anders is dan in de buurt van Helmond of in de buurt van Rotterdam of in de buurt van Amsterdam. Dus daarom is het ook heel belangrijk dat je regionaal kijkt naar wat regionaal werkt, welke groepen mensen daar zijn en welke activiteit je daar zou kunnen ontplooien. Ja, en ik geloof dat, want ik heb uw resume opgezocht en gezien. Volgens mij is het in de verpleegkunde kunnen wij ook Antillianen gemakkelijk motiveren, want hun hebben een background van. Ja. Nou ja, het is zo dat je in de zorg ziet dat er een enorm gebrek is, zeker aan mensen met een andere dan Nederlandse achtergrond, zal ik maar even zeggen. Dat is inderdaad Turks, Marokkaans, Antilliaans. Er zijn er echt heel weinig van in de zorg. En als je kijkt naar ook binnen die beroepsgroep mensen die ouder worden, grijzer worden en ook meer gebruik gaan maken van zorg, zou dat heel goed zijn als we die meer in de zorg te zien krijgen. En dat kan je doen door als je wat ouder bent in te stromen. Dat kan je ook zeker doen door te proberen jongeren te motiveren om in die zorg te gaan werken. Ja. Je zult zien dat in alle zorginstellingen, ook in ziekenhuizen, natuurlijk ook steeds meer mensen met andere kleurtjes als patiënt komen. Dus moet je die mensen ook hebben om voor die mensen te zorgen. En dat lijkt me heel belangrijk. We willen bedanken voor de kans om u te woord te staan. Graag gedaan. Met dit informatie denk ik dat onze doelgroep ook langzaam maar zeker ziet dat zij actiever moeten luisteren van wat er als bericht gepubliceerd wordt. Wie allemaal aan het denken zijn over problemen die direct wel met hun te maken hebben. Want ja, de doelgroep van mensen die met een lagere inkomen en ook de jongeren die pas afgestudeerd zijn, ja, die worden binnenkort ook geraakt. En hebben wij ook de Antilliaanse leiders gevraagd om speciale aandacht hier aan te vestigen. Want dat horen wij ook niet precies. Weer in algemene termen probeert men als woordvoerder te fungeren met de Nederlandse regering. Maar heel concreet, wat gaan wij doen? Ook met betrekking tot de jongeren of met vrijwilligerswerk. Want misschien door... Nou ja, je merkt nu wel dat jongeren bijvoorbeeld, we hebben nu ook een maatschappelijke stage hier in het middelbaar onderwijs. Dan kunnen mensen, ook jongeren met name, ook eens gewoon een aantal weken kijken in een verpleeghuis of in een ziekenhuis. En als je er nooit mee te maken krijgt, verkeer je in de gelukkige omstandigheid dat je gezond bent. Ja. En als je dat helemaal niet kent, dan heb je vaak ook helemaal geen idee wat het inhoudt. Dus het is ook een kwestie van jongeren met snuffelstages, maatschappelijke stage, mee laten kijken in die zorg. Of bijvoorbeeld eens als vrijwilliger, wat ik nu zelf doe, met mensen met een verstandelijke beperking, mee te gaan op vakantie. Zodat je ook een beetje leert
Nou, hoe zo'n groep mensen is, hoe ze functioneren, wat ze doen. Daar leer je heel veel van. Het kan heel bepalend ook zijn voor je eigen toekomst als je zo'n kans eens aangrijpt. En dan denk ik van, als ik kijk naar de zorg, nou, dan kunnen we echt elk paar handen aan het bed heel goed gebruiken, hoor. Ja. Oké. Querido televidente, que nós mira com nós estamos dentro da Tweede Kamer para papel com a senhora Temos, nós também também com tem possibilidade não para hinkabo mês, maneira mapta bisa para botar ativamente participando da comunidade holandesa. Anto para você na casa interdia cobra uitkering, busca forma onde o clan manager para o axi elo no pode dar para de projeto na maneira vrijwilliger of também de maneira que como está cuida com o budget de maneira que é tempo difícil aqui na nota que é surpresa ao tem que momento tem mais dificuldade door die hij debe, is hier die, que é dependente, nós temos que informar o universidade.